Deze jonge boskoelen werden zo'n kwart bij de vogelhelling in Oerterp. Ze zijn uit het nest vallen en konden net weer omzet worden in de meters hege bjem. Het is opvallend dat er nu al 6 boskoelen binnen, want vliegen hier winder maar 2 over het hele jaar heen. En een week lang kwam dit jonge reekjaaltje in opvang binnen. Nevens Hetty Cinema ben er nu volle meer bissen terug het zachte waar. Nou hebben we dus in één keer al een enorme explosie van vogels. Waar wij vorig jaar, het scheelt gewoon alweer 200 beesten die we nou meer hebben. En dat protte zwaarder dan wij maar zich meebrengt. Het kan best wel wezen dat al die vogels die vorig jaar niet tot brieden kwamen binnen, dit misschien nou wel 2 keer doorgaan. Of vooral zangvogels dat bij. En de jonge, dit is rouwvogels en oom, die zijn volop bezig. En dat is juist hier direct waarom. Het is even schakeling, want oude jest en winter wiet juist heel rustig bij de vogelpits en de vogelhelling. Door de zachte winter kon de beesten genoeg fretten vinden en rekken ze net verzwakt. Bij de vogelhelling waren haast 1000 beesten, zo'n 20% minder binnenbracht. Er is dus nu weer genoeg werk aan de winkel en dat is even wennen na een rustige periode. Je mag er wel even op inspelen. En vaak na zo'n zachte winter dan wordt iedereen wat rustig. Hè. We houden niet zo snel, we gaan het niet zo druk, we hebben meesten genoeg. En nu in één keer wordt het drukker en dan moet meesten in één keer schakelen. En daar hebben ze wel eens wat moeite mee. Dan mag je ze weer even onvieren van kom op jongens, het wat sneller al en de jonge beestjes goed op tiert voor je. Ja, dat heeft even citiert nodig en dan is iedereen weer helemaal in spier. En dan dus volop in het werk.